Het is mooi dat mensen een sammeling hebben, maar gauwers is de vraag wat er met de collectie barremat nooit de samler verstoren is. Zo staan er 100 zo'n poppen in dozen in de opslag van Jannie de Boer. Ze verstoren in maart. 20 jaar had ze werk aan haar collectie. De poppen haar kleren uit allerhande tijden. Dat is een dame van tussen 1830 en 1840. Ja. Is dat dan een kledingstijl. Maar ondergoed en alles? Ja, daar zit alles. Hè. De rok en onderrok. Er komt dus nog een lange onderrok en een lang ondergoed is erbij maken. Pruiken en hortjes. Dat wie dan al je toch met hem versierd in de stijl van die kleren die er dan onlutsen waren. Dus is een heel orenpop. Dan moet ik zelfs altijd wel spieken van wanneer dat is. Dit is uit Duitsland. Binnenkleren van 1570. Dus dan zitten we alweer eeuwen waarom. Hoe vier je dat zo terug? Van 500 oud. De oudste kledingstijl die ik ertussen vond, had die van 450. Ze kocht poppen en broekte er van alleen nog de holle en maakte er zelfs een lief en kleren bij. Ze woog geen binnenpoppen, dus moesten de proporties verhoren worden. Toen ze dus een goede grote verzameling zo langzamerhand hier, gingen ze de lezingen mee aan. En dan maken ze een selectie van een bepaald tietvak. Of ze hier een lezing wil koninginnen en kleding. En dan gingen ze meest naar vrouwtjesverenigings in Friesland met koffers poppen mee. En dat weer dan de demonstratie bij de lezing die ze joeg. Nadat de familie in de media werd let dat ze plakziekje van de poppen, komen de reacties vanuit het hele land. Maar het mooiste soort wijs had de collectie Bijenhoor en in Friesland bleef. Ja, en dat vaak dan mij weer een expositie dat je steeds een selectie maakt. Want 100 op een rij zetten, dat kun je net makkelijk doen in een museum. De zal in kwarten praten we met het Boartersgoed Museum in Ichtenbrege. Ook het Ot en Sien Museum in Zuhuisterveen had interesse toond.